Wij zitten hier in het casino van Beringen en hier gebeurt heel veel en ik ben aan het presenteren. En soms wou ik dat ik even zou kunnen stoppen met denken, maar metro's, zuizen, vliegen voorbij. Nieuwsfeiten worden gebanaliseerd, vergissen is menselijk, fouten worden aangeleerd, hersenen worden afgestompt. En dan nu Eddie Wally in zijn gloriejaren. 1, 2, 3 o'clock, 4 o'clock, rock. Afgelopen weekend werd er in Beringen definitief een punt gezet achter Manifesta en de parallel-events met een avond vol jong talent. Maar de spits werd afgebeten door Joe Berluc, met zijn 81 jaar wellicht de oudste DJ van Limburg. Ik hou veel van soul, dat heb je misschien ook gehoord. Ik hou van alle muziek, maar er moet melodie in zitten. Ik zeg niet dat er nu geen goede nummers gemaakt worden, maar voor het danspubliek vind ik het spijtig dat uitsluitend alles op beat gedaan wordt. We hebben juist een half uurtje gespeeld in de schacht. Het was een redelijk klein zaaltje, maar het stond helemaal vol, dus het was super gezellig en we hebben het beste gegeven. Hè? Ja. En de mensen vonden het heel leuk. We zijn nu nog heel veel aan het schrijven, nog een dikke maand er nog wel. Heel veel nummers aan het maken en nummers aan het verzamelen. Ja, eigenlijk in 2013 hopen we iets uit te brengen. In welke vorm weten we nog niet. Zelfde muzikale richting of iets meer elektronisch hoorde ik vanavond al? Echt wel meer elektronisch, sowieso. Het gaat echt wel die richting uitgaan wat je vanavond hebt gehoord. Hè. Elektronisch met cello, dus eigenlijk een akoestisch instrument verwerkt met elektronica. Dus dat vooral eigenlijk, ja. Ik ben van geboorte Belg, maar toch breekt een klomp. Verbaas me over nieuwe dingen, ik kom nieuwe dingen tegen, ontmoet mensen die met grote ogen naar me kijken. Had ik maar gezwegen. Ik had zelf niet verwacht dat ik ook in de finale zou zitten van Belgisch Got Talent. Maar ik ben gewoon heel dankbaar dat er zoveel mensen in één keer gezegd hebben van kijk, dit vinden wij leuk, omdat ik al zo lang bezig ben. En ja, dat is een uitdaging om ook iets terug te doen voor al die mensen die op mij gestemd hebben. Dames en heren, de Elke Band. Wat spreekt u zo aan in Louis Prima en al die klassiekers van de jaren 40, 50? Il swing, è semplice, il swing. I roots, swing, è quello che mi interessa. Cioè, che ci interessa a noi tutti. Quando suona ci perse per te e fammi dormire. Soms gaat het goed, soms gaat het slecht. Soms in een boek en soms in het echt. Dankjewel. Ja, dat is een heel leuke avond. Heel enthousiast publiek. Ja, schitterende zaal. Alleen spijtig dat ik niet langer mag spelen. Daar heb ik nog een kleine sabotagedaad gedaan aan het einde. Hè. Dat was goed voor ons, want we waren net op tijd binnen. Ah, oké, dat is het enige wat je gefilmd hebt. Dus nu denkt iedereen dat de held gewoon nog eens voordraagt. Reconverse 3 is zo'n beetje het slot van de parallel-evenementen die we hebben gehad in het kader van Manifesta. Maar het rondt eigenlijk heel mooi af over het beleid van de voorbije 5, 6 jaar. Want er zit heel veel jong talent dat vandaag de subsidie heeft gekregen via Stroom. Dat vandaag zijn product eigenlijk ook hier nog eens brengt. Zowel zang, muziek, alles en nog wat. 2. Het heeft ook alles vanuit de platformwerking dat het opgezet is. Dus de samenwerkingsverbanden en de co-producties die hier met de sector zijn geweest. Daar zie je ook een aantal producties van.
En 3 hebben we altijd gezegd, we doen een paar grote dingen, Manifesta. En dan is dit een parallel evenement en dat eindigt vandaag. Maar daarmee eindigt eigenlijk ook heel Manifesta en de parallel evenementen. Maar het was mooi. Het geeft een mooie indruk van wat er leeft in Limburg. En vooral, er is heel veel talent.